Simmerdijs is het vaak druk bij deze bregen. Wettersporters moeten de bregen zelfs iepenje, maar deze knop. Sensoren regelen wanneer er weer dicht kan. En daar gaat het vaak verkeerd, want de bregen blijft regelmatig iepen staan. Vervelend voor mensen uit top en huizen en omjouwing. Ja, van mij is het net zo erg lastig, want ik ben niet net aan die kant van de bregen. Maar van mensen die wennen, is het natuurlijk wel heel vervelend als ze niet op hun werk wezen moeten en zo. Dus ja, dat... De gemeente Zuidwest-Friesland had met de buurt zocht naar een geschikte oplossing. Eigenlijk wien de twee opties een bregenwachter of afstandsbediening de enige twee waarmee wij in het dorp tevreden mensen krijgen. Afstandsbediening kost het een heel soort geld. Dat hebben wij uitgezet met een bregenwachter. En wij kunnen een heel groot aantal jaren vooruit, minimaal 20 jaar. In het dorp wordt positief gereageerd op de komst van de bregenwipper. Nou, vind ik super. Ik voor diegene die weer aan het werk komt en ja, voor de mensen hier is het gewoon ideaal. Want hij is best wel vaak in storing en dat is heel lastig natuurlijk. Je maakt er wel verlet van? Ja, vind ik wel. Als ik bijvoorbeeld voor het werk de hondjes nog even uitlet, dan ga ik hier net langs. Want dan ben ik bang dat hij in storing valt en dan kom ik net op hier natuurlijk. Dus je kan geen kant op hier, hè? Dat is rent alle gedeeën. Voor 1 april wordt de nieuwe bregenwipper ongesteld.